Wat wilt u drinken? Wat heeft u? En dat je geneigd bent om te zeggen, nou mevrouw, sinds een paar weken. Een enorme schrale plek aan de binnenkant van mijn been. Wat heeft u? En wat u niet ziet, is dat het stoplicht van rood terug naar groen gaat. Ik denk dat 95% van de mensen die hier zitten in de binnenspiegel kijkt en denkt, wat een aardige vent. Ik denk dat een deel van u ook nog het liefst uitstapt naar die man toe loopt en zegt bedankt. Wie? Een van onze collega's heeft een half jaar geleden een nieuwe auto gekregen en ik heb een week van tevoren de garage gebeld. Met de vraag of ze een andere auto onder die doek wilden zetten.